Oh, open, open. En... tegen de muur! Tegen de muur! Tegen de muur! Tegen de muur! Nu meteen! Ja, wat op kijkers van Dus David Craft. Mijn naam is Dylan, oftewel de Rotjoch op YouTube. En welkom weer terug in het oh zo prachtige en op dit moment donkere Mindtopia. Van de vorige keer heb ik jullie verteld wie ik ben, wat ik doe in Mindtopia, wat mijn kanaal is en eigenlijk wat mijn doel is op deze server op Mindtopia. Jullie weten het allemaal dus, ik ben de maffiabaas. Heb je die video nog niet gezien? Moet je even 2 dagen, dus 2 Mindtopianen teruggaan, dan kan je mijn verhaal weten wat ik dus doe, Rotjochi, in Mindtopia als dus de maffiabaas. En ja, dan gaan we vandaag weer even wat spannends doen voor jullie. Want ik heb zo meteen een afspraak met mijn rechterhand. De vorige keer heb ik aan jullie voorgesteld. Dat is Gijs. En ik heb nu een afspraak met hem gemaakt in het café. En eigenlijk ben ik al te laat, 2 minuutjes. Maar goed, hè. Ik ben de godfather. Ik ben de baas. We gaan gewoon kijken wat hij vandaag te melden heeft voor ons. Want het wordt weer een spannend dagje. Want er is laatst wat naars gebeurd. Ik ben bedreigd. Ik ben de maffia. En ik ben bedreigd door een of andere groep mensen. Dat als ik niet oppas, dat ik in de problemen zou raken. En dat ze me allemaal dingen gingen aandoen. En ik had zoiets van, dude. Ik ben de maffia. Ik ben, wat gaan jullie doen? In ieder geval, dus ik ga even met mijn handlanger, mijn rechterhand Gijs, ga ik er even over hebben. Want we hadden toen iemand bedreigd. Dion hadden we bedreigd. En ja, ik had gewoon een afspraak met hem. Hij wou me graag spreken. Dus we gaan gewoon lekker naar het café toe. En dan zien we daar wel wat er allemaal gaat gebeuren. Het lijkt me allemaal best wel serieus. Want hij wou me best wel spreken. Best wel graag spreken ook. Dus, want er was ook iets met hem aan de hand. Precies iets gebeurd wat hij niet zo fijn vond. Dus dat gaan we even doen. Dus ik ben onderweg richting, het café. En voor degene die niet weet wat het café is, het is heel erg dichtbij. Het is namelijk ook in de Red Light District. Want hier gebeurt natuurlijk alles in de Red Light District. Hier is het. Dus even kijken of Gijs hier is. Oh, Gijs hier. Hey, Dylan! Ja, goedenavond. Goedenavond. Je kunt gewoon lekker zeggen. Ja, goedenavond. Ja, deuren dit is dicht. Dus uiteindelijk het café. Als je me niet had gezien. Want ja, we zijn alleen toen even buiten geweest. Toen met Dion. Voor dat verhaal wat toen gebeurd was. Ja, bepaalde zaakjes regelen. Ik heb zelf nog wat mensen even naar ons te vragen van of die ergens nog iets van wisten van ik weet god niet meer hoe die waardeloze droeftoeters zichzelf noemde. Ja, klopt. De nieuwe generatie. Denkt, die wel ja, dat, zo'n stomme naam dat je denkt, hoe kom je erop? Dan gaan ze ons bedreigen. Het stomste wat je kan doen. Echt alle domst. Je denkt van, waarom? Wat wil je gaan bereiken? Wil je stoer doen? Oké, leuk, maar gaat het toch niet lukken? Bij de verkeerde mensen. Ja, goed. Ja, weet jij misschien of Dion aangifte gedaan had? Volgens mij niet. Volgens mij was hij goed geschrokken van dat we bij hem langs waren geweest. Ja, volgens mij heeft hij zijn lesje wel geleerd. En dat hij gewoon beter zich stil kon houden. Want ja, zou toch vervelend zijn als er een bepaald ongeluk met Dion zou gebeuren. Een ongelukje met, bedoel je, misschien een gaatje in iemands hoofd? Bedoel je misschien? Kan, maar het is heel vervelend als hij ineens op iemand zijn motorkap ligt. Hey. Je weet maar nooit wat voor nare dingen hier kunnen gebeuren. Nee, want wij zullen dat nooit doen, hè, Gijs? Nee, wij zijn hier gewoon, net zoals het hier, is gewoon een eerlijk café. Ja. Helemaal niks raars, lekker barretje, lekker kunnen zitten. Gewoon eerlijke mensen zijn wij. Eerlijke mensen zijn wij. Ja. Hey, vertel, Gijs, wat wou je nog meer eigenlijk over bespreken? Want je zei het was urgent, zeg maar. Ik van, wat is er aan de hand? Bedoel, hè? Nou ja, zaken gaan best lekker met drakenvlees, om even eerlijk te zijn. Gaat best lekker. Ik moet nog eventjes straks, als we nog iets gaan regelen, dan moet ik nog heel even langs. Ik heb nog afspraak met mijn dealer. Die had allemaal weer verkocht. Oh, lekker. En die vroeg of je een nieuwe lading kon hebben. Dus dat moet ik nog straks even regelen. Nieuwe lading, de drakenvlees. Dus je drugs. Ja, dat die ook weer kan doorverkopen. Hè. Ja, want lekker. Het is niks vervelender als een pion gewoon stilstaat. Ja, dat is goed. Oké. Alleen, nou komt het vervelende. Okay. Ik zat een keer laatst gewoon even een maskerwinkel schoon te maken voordat de nieuwe voorraad binnenkwam. Komt ineens de hoofdpolitiechef binnen met Marnik. Is dat niet Wouter, de hoofdpolitiechef? Ja, ik zat dus ook echt van, oké. Ja. Wat komen jullie zo laat doen bij mijn winkel? Wat heeft hij nou gedaan, die stomme Marnik? Die is waarschijnlijk zo onder druk gezet bij de politie en heeft een heel zijn boek volgescheten. Ik weet niet wat hij heeft gedaan. Hij probeerde mij dus te verlinken bij de politie. Wacht. Marnik, jouw dealer, probeerde jou te verlinken bij de politie. Ja, waarschijnlijk omdat hij dan niet opgepakt zou kunnen worden. En dat laat je toe? Ja, nee, dat gaat.
Ik heb er maar een lulverhaal van gemaakt van... Oh, ben je gek, meneer de agent? Ik ben de nieuwe bankdirecteur. Waarom zou ik me in illegale circuit gaan... bevinden? Ja, gaan bevinden. Dan denk ik, oké. Okay. Ja, maar laat het zomaar toe dat een van jouw pionnetjes... Dus een van je dealertjes jou erbij wilt lappen. Nee, daarom had ik jou nodig. Ah, dus daarom moest ik hier naartoe komen. Juist. Je wilt de Tinky Winky erbij halen. Juist, jij snapt hem. Ik denk dat Marnik een bezoekje moet krijgen van Tinky Winky en Lala. Kijk, het is nu 9:30. Het is vrij donker buiten. Dan weet je wat? Gewoon korte metten. We gaan er gewoon nu op af. Ah, oké. Dan gaan we even moet ik langs mijn dealer gaan. Want die staat waarschijnlijk ook in de kou. Zal ik hem ontmoeten of is diegene die liever stil is altijd? Ah, hij zegt niet zoveel. Hij zegt niet zoveel. Even kijken, waar vindt het plaats? Shank Alley? Shank Alley natuurlijk, hè. Daar zitten geen camera's, dus ik ga heel even verregelen. Oh, daar staat hij al. Oh, ja, het is Dipsy, is dat die dier. Hier, bedankt. De cash, de money. En dan hier is productie. En ik zie je wel binnenkort weer als je hebt. Stuur maar gewoon weer een bericht. Komt goed. Alright. Zet hem op, Dipsy. Je kunt het. Oké, dus... Ja, dat is mijn dealer. Dus, een beetje raar type, maar... Ja, dat is die Dipsy dus, hè? Ja, maar hij verkoopt het lekker, hoor. Ja, ik weet het. We hebben nu voor niks een plek gegeven beneden. Of nou ja, jij. Ja, daarom. Dus okay. Maar ik heb ook een beetje een kleine verandering even toegepast. Oké, okay, maar hoeveel geld heb je nou van de gekregen, van diegene? 20.000. 20.000? Ja. Dat is best wel de dealer die je daar hebt, die Dipsy. Ja, daarom moet ik hem ook gewoon een beetje te vriend houden. Dan gaan we weer. 1, 2, 3, 4, 5. Dit is hem. Gijs, we gaan. Kom maar, snel. Hop, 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 hop. We gooien het zo. Het gat af en toe. Niemand die ons volgt op het café. Wow. Ja, het is een beetje verbouwd. Wow. Dus dit was het project waar je mee bezig was? Ja, alleen... Kom op, laten we eerlijk zijn. Hoe het in het begin eruit ziet, kon gewoon niet. Nee, ga je mij in een houten doos neerzetten? Ja, oké. Hey, we moesten het even snel de Jelle voor ons neerzetten. Ja, dit is veel beter. Ja, ik gaf je als rechterhand natuurlijk alle ruimte om iets neer te zetten. En het geld, budget. En, dit is hem... Oké, dus iedereen heeft zijn eigen kist, zie ik? Ja, ja. Ook Dipsy en La... Dipsy ja, en Po? Oké. Okay. Ja, nou, dat beginnen. Is nog voor later. Ik ben natuurlijk Tinky Winky. Tuurlijk. Oké, dus we willen nu gaan we naar Marnik toe, hè? Ja, we gaan Marnik eventjes laten zien wie de echte waar basis. Wat hij moet doen. Nou, pak als even loyaliteit ligt. Weet je wat ik ga doen? Eerst even mijn spullen wegleggen. Dat is wel belangrijk, anders word ik herkend zometeen. Dat is nog niet eens zo'n stom idee. Oké, de leather boots, alles bij me. Oké. Nou, jij mag deze keer het wapen meenemen. Ik neem hem ook mee als backup, maar... Oké, goed. En jij kent hem natuurlijk. Maar hij weet niet wie jij bent. Hij weet wel wie je bent, zeg maar. Ik denk het ook wel door te krijgen wie wij zijn. Maar ja, dat maakt op zich niet maar uit. Ik denk dat hij slim is dat hij niks gaat zeggen. Zullen we gewoon gaan? Ja, let's go. Eens even kijken hoor. Dit is je brewing stand. Oh god, dat heb je veel gemaakt, man. Oh, laat maar. Ik ga naar boven. Holy moly. Ja, ik ben druk bezig geweest. Oeh, wat een drakenvlees. Ja, ik wou het tempo omhoog zetten. Dipsy gaat zo lekker. Dat ik denk, ja, dat gaat dus de goede kant op. Dat is flinke money's die je daar maakt. Ik hoef niet te weten wie het koopt. Ik wil ook niet weten voor hoeveel hij het verkoopt. Goed, Marnik. Waar? Marnik. Nou, Marnik woont daar in een klein huis. Die woont echt zo... Hij woont gewoon te perfect om hem te bedreigen. En het is een klein huisje. Het is 9:30. Het is donker. Dus zij denken, 9:30. Ja, er staat thuis. Niks om hem heen. Kijk dat daar. Dat is het. Dat kleine huisje. Onverlicht. In het donker. Achter het F5 gebouw. Ja. Gewoon, hij valt gewoon in de schaduw. Grote berg. Dus even kijken. Geen camera's om ons heen? Nee. Dus er is niks. Oh, geen camera's in zicht. Nou, weet je wat? Gear up, boy. We gaan het nog even mooier maken. You ready? You ready? Lala? Ja, let's do this. Oké, wapen in de hand. Rammen gewoon die deur open en... We gaan ervoor. Oké. Zou die binnen zijn? Ja, ik zie zijn naam. Hij zit tv te kijken. Ik doe niks. 3, 2, 1. Go. Open. En tegen de muur! Tegen de muur! Tegen de muur! Tegen de muur! Nu meteen! Wat is dit? Zo, mannetje. Dus jij dacht... Hè? De politie erbij te halen. Ik ga nooit. Heeft hij jou gestuurd?
Hij gaat nooit je baas bedreigen. Dan komen wij aan je deur. Van alle mensen die je kan bedreigen, je baas? Stop jullie wapens weg! Nee, jij blijft gewoon in nieuw. Ik heb niks gedaan, ik heb niemand... Je hebt niemand... Nee. Oh, hij speelt dom, Lala. Hij heeft niks gedaan, hoor. Nee. Maar als ik jou was, niks gedaan. Als ik jou was... De politie aan zijn deur stond. Als ik met jou, jou erbij. Marnik, als ik jou was, zou ik maar eerlijk zijn. Anders vliegt er zo een kogeltje door je kopje heen. Nee, nee, nee. Niet op mij richten. Dat willen we allemaal niet, denk ik. Nee, nee, nee. Echt zou niet. Zou vervelend zijn trouwens als je tv kapot ging. Nee, dat is mijn lieve tv. Nee, dan nee, gaat nee. Die, ja hoor. Die gaan we nee. meenemen. Hier ermee. Hier inleveren. Inleveren. Oh, mijn tv. Ik inleveren heb die gekregen. Een cadeautje. Van mijn beste vriend. Goed, Slabien, ja, nou luister eens even op, jongen. He? We weten alle drie dat jij hier iemand bent die drakenvlees aan het dealen is. Hoe weten jullie dat? Wees nou maar eerlijk. Jij weet dat je drakenvlees ja, nou, dealt. Ja, ja. We hebben overal mannetjes. We weten ook dat jij degene bent die eigenlijk de baas heeft verlinkt bij de politie. Dat weten we ook. We zijn niet stom. Hoe dan? We weten meneer alles. Meneer Fraude, je tweede naam misschien. Ja. Deel. Sst. En misschien dat je ook een tv-studio wilt beginnen misschien? Het zou ook wel naar zijn, is daar iets mee gebeurd, of niet, nee, Lala? Nee, dat is mijn levenswerk. Als de constructie nou eens instort. Heel raar. Nee, nee. Dat zou pas echt vervelend zijn. Een paar explosiefjes. Wat moeten jullie van me? Dat je gewoon je smoel houdt de volgende keer. Dat je nooit meer iets probeert te doen met meneer de baas. Want je kent de term. Snitches get stitches. En dan is dit mes in jouw wangetjes. Is dat duidelijk? Dan is dat blije hoofdje voor jou over. Ja. Ik lach of, niet. Of wil je nog een grotere glimlach aan de zijkant? Kan nee, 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 nee. Kunnen okay, we zo okay, verzorgen, okay, okay. Hoor. Ik kan mijn mond houden. Bij? Weet je wat? Alles ingeven. Wat je nu bij hebt. Nu meteen. Ik heb alleen wat in mijn kist zitten. Hier ermee. Houd hem in de gaten. Deze is oké, oké, oké. Dit is alles dat ik heb. Inleveren. Ja, dat inleveren. Het zijn wel duizendjes. Oh. Oké, mannetje. Gezicht tegen de muur. Oh. En je gaat vanaf nu aan luisteren naar wat wij je vertellen hebben. Wie zijn nooit... jullie? Harses, dit is nooit gebeurd. Ja, je hebt ons niet gezien. Dit gesprek heeft nooit plaatsgevonden. En vanaf nu af aan luister je gewoon vanaf nu alleen maar naar je baas. Jij dealt de drugs. Jij levert het geld aan degene die het geld van jou willen krijgen. En meer niet. Ja, anders gebeurt er iets naars met je leventje en je studiootje. Met heb je dat begrepen? Omdraaien? Ja. Nee, gewoon blijven kijken. Heel goed. Harses. Laat het duidelijk zijn. Laat dit een grote waarschuwing zijn. Oké, oké. Okay. Er valt niet het met onze zon. Het is duidelijk. Mooi. Lala, mooi. We hebben hier genoeg gehad. Wij gaan weg. Ja, we gaan weer. Tinky Winky. Naar de muur! Niet komen naar buiten. We houden je in de gaten. Oké, oké, oké. We zijn niet alleen. Zo, kom op. Lala, we gaan. Gaan, Tinky Winky. Tjonge, jongen, wat een jankert zeg. Ik zei toch, hij zou zo in zijn boek poepen. En daarom is hij waarschijnlijk ook gaan praten bij de politie. Dus ja, wat wil je ermee gaan doen dan? Want het is een dealer dat praat graag is. Zo. Dan kunnen we hem weer uitdoen. Ja, dan gaan we weer. Let's flats. Deze ook even uit natuurlijk, anders val ik natuurlijk op. Dan weet iedereen wat ik ben. Dat is de precies. Zo, hallo Gijsie, jongen. Hallo, dit ja, is gezellig ja. Hier, hè. En we zwaaien naar de camera's van het Fantastic Five gebouw van... Hallo. Hey, ja, hallo. Hey, ja. Hallo, bakker hier. Ja. Oh, leuk dat je ons camera. Oké, okay, goed. Ja, wat gaan we dus doen met deze... Weet je wat, we gaan even naar boven toe, naar de headquarters. Dat is ja, dat praat wat makkelijker dan hier op straat. Ja, ik heb gehoord dat dit huis heeft zoveel camera's. Ja, moet je zien. Voorkant, achterkant, binnen, buiten, bovenop, overal zijn camera's. Ik denk dat er echt gewoon een fortuin in ligt, bijna. Misschien ooit op een dag. Maar laten we nu even hier naar boven gaan. Ja, we gaan de eerste plek in de kamer zitten. Kijk eens aan. Je weet het. Niemand hoort, niemand stoort. Alright, wat wil je gaan doen met die gast? Dat vind ik echt wel belangrijk. Wat wil je met hem gaan doen? Ik weet niet. Ik hoop dat hij nu zijn lesje heeft geleerd. Mm. Ja, en als hij zich ooit nog gaat verraden, ja, dan... Snitches get stitches. Stitches, dan moeten we echt zijn gezichtje helaas gaan verbouwen. Even verwerken. Misschien inderdaad zijn hele alles in leven, zijn dromen in duigen laten gaan. En dan moeten we echt iets met die films doen. Ja. Ik denk dat hij dan echt zou janken. Dingen die je afgeleerd hebt hoe het is. Lekker veel drakenvlees verkopen. Geld verdienen. Want ik bedoel, jij hebt net juist 20.000, 30.000 gehad van Dipsy. Ja, en we hebben een tv. Weet je wat we doen? Een tv'tje. Hier, neem even lekker 4.000 van deze deal. Ik neem zelf 3.000 in mijn... Je mag de tv hebben als je wil. Ja, komt er maar. Komt er maar. Hier, geniet van de tv. Weet je wat? Die staat wel mooi in ons kantoor, wil ik zeggen, hè? Ah, op zich.
Wat zullen we dan nog iets kijken in de pauzes? Ja, ik zit wel lekker in je broekie. Prima, prima. Ah, mooi. Hey. Leuke dus, tv erbij. Goed. Lekker stukje geld. Even de zaak op orde. We hebben dus een snitch onder ons. Nou ja, die hebben we dus streng aangepakt. Die doet geen stomme dingen meer. We worden geteisterd door een nieuwe generatie. Daar hebben we ook iemand van aangepakt. De Dion. Ja, ik denk dat... Maar ik vind het nog wel raar hoor, dat Dion ook is bedreigd. Ja, dus er zijn dus nog een vreemde vogel tussen iedereen in Mindtopia in. Ja, nou, ik denk dat we daar binnenkort ook wel antwoord op krijgen. Ja, binnenkort weer een gesprek met misschien met Dipsy en met Po erbij. Misschien ja. Een keertje goed. Maar laten even we snel de spulletjes terugleggen, anders komt er nog politie op ons af. Oh ja, en als ze dan gecontroleerd, dan zijn we helemaal de Sjaak. Dan zijn we inderdaad de Sjaak. Ja, leg maar uit, wat moet jij met een Dipsy kostuum? Ja, want die worden gezocht. Een tinkie winkie en lala, ho ho. Dipsy, eigenlijk gewoon alle Teletubby-kostuums zijn gevaarlijk tegenwoordig, ho. Maar het grappige is dus, ik heb gehoord, wat heb jij voor maatregelen? Je hebt gezegd dat je maatregelen had genomen tegen de kostuums ofzo? Ja, nou weet je wat ik heb gedaan? Ik heb er gewoon uitverkoop van gemaakt. En allemaal mensen hebben nu getekend boekje dat hun de maskers hebben. Dus je hebt lala en tinkie winkie verkocht. Ja, daar lopen nou 2 leuke mensen mee rond. Dus op het moment dat één van deze 2 grappies, dus eigenlijk Dion, of deze snitch eigenlijk naar de politie gaat en gaat snitchen. Van, gaan ze zoeken. Ik ben bedreigd door Tinky Winky en Lala. Nou, ik denk dat de politie eerst keihard gaat lachen. Ja, en dan naar jou toe komt natuurlijk. Van, hé, wie heeft die maskers verkocht? Die maskers. En dan laat ik gewoon zien, hey, deze mensen hebben het verkocht. En dan gaan ze het gewoon even controleren. En hebben we nou maskers? Wat een toeval zeg. Ja, en dan zijn zij dus degene die het gedaan hebben. Ja, hun zijn dan de Sjaak. Wij lachen alleen maar. Wat een heerlijke actieschijs in dit. Kom aan, we gaan naar boven. Ik vind het wel helemaal mooi. Dus nou denk je hier lekker bij voor deze avond. We houden ik zou even bij. Het gat dichtmaken. Gooi jij het gat maar dicht, jongen. Dan ga ik alvast even het cafeetje in. Hupsakee. Een café Biertopia, bijna geopend. Bijna kunnen hier kasten komen. Dat valt al helemaal niet op dat hier iets achter zit. Want als die dan heel erg druk zit, gaat iedereen hier zitten chillen en dan niemand gaat het doorhebben. Zullen we even naar boven gaan? Boven ja, zitten. Dat is denk ik wel makkelijker, joh. Lekker in ons eigen hoekje hierover maken. Hartstikke mooi. Goed, Gijs, dit was eigenlijk de planning die we gehad hebben. We hebben dus mensen bedreigd. We hebben geld gestolen. Precies. Geld gekregen van Dipsy, onze drugsdealer. Dipsy heeft weer drugs. Jij hebt natuurlijk heel veel drugs bijgemaakt, zag ik laatst. Precies. Het gaat allemaal goed. De maffia. Lekker productief dag. Alright mensen, dit is David Kraft. Ik wil jullie bedanken voor het kijken van deze Mindtopia video van mij. Mijn naam was dus Dylan, oftewel Rotjoch op YouTube. Mijn kanaal staat hier beneden in de beschrijving. Als je mijn Mindtopia verhaal vet vindt of mij gewoon heel vet vindt, zal ik zeker even kijken nemen op mijn kanaal hier beneden in de beschrijving. En dan ga ik jullie lekker vragen om een duimpje omhoog te doen voor deze video als jullie hem hartstikke leuk vinden. Want daar is het duimpje natuurlijk voor. En dan hoop ik jullie ooit nog een keer te kunnen zien op dus David Kraft. Lieve kijkers, ik wil jullie bedanken voor het kijken. Later dan was het ziens en... Peace!